Hoi allemaal. Met de spellinglessen hebben wij allerlei materialen altijd die wij inzetten en gebruiken. Nu is het zo eh, dat ik de dictées al heb ingesproken en de spellinglessen heb uitgelegd in het werkboek. Maar bij sommige dingen kun je bijvoorbeeld wat inzetten, zoals de ouwrep, de eirep, het versje van de lucht, van het luchtwoord. En die wil ik graag in dit filmpje laten zien. Onze geit staat in de vij, met haar poten in de klei. En eist een tel met worteltjes en lekker verse prei. Uit de eik van soms in mei, uit een heel klein nest een ei. Het valt snel naar beneden, op een zachte rode sprei. Onze reis gaat met de trein, het station is aan het plein. Maar de trein moet even wachten op het groene sein. Hij die zei, het is echt een feit, dat de sheik zelf sokken breidt. Maar als de knecht de keuken dwelt, heel graag een stukje zeilt. Weet je wat hij ook nog zei? Er loopt een engert op de hei. En die dreigt zo waar te gooien met een grote kei. Dit is de eirep. Nu gaan we naar de ouwrep. Die prachtige pauw heeft zo last van zijn klauw. Wat zielig, straks valt de stakken nog flauw. Laura eet graag rauw, dus niet warm, liever lauw. Met saus, gemaakt van druppeltjes dauw. Pauw's jas is niet blauw, meer een tikkeltje grauw. Maar als je dat opmerkt, dan krijg je een snauw. Als ik vettigheid kou, wordt mijn broek veel te nauw. En dat doet auw. Dus stop ik maar gauw, dus stop ik maar gauw. Stop ik maar gauw, stop. Even kijken, verkleinwoord. Ik hoop dat hij nog het gaat doen. Ja. Verkleinwoord met etje. Ik hoor 2 keer de maar ik schrijf de e. Voorvoegsel.